Hey, ik ben Duncan Lawrence en dit is U-Music Survey. Jullie hebben voorafgaand aan dit interview een aantal vragen via een online survey ingevuld. En ik ga raden welke antwoorden jullie als meeste hebben gegeven. But no one really knows me like you. Nobody will see it. Waar komt Duncan Lawrence vandaan? Ik ben benieuwd. Nou, het is in ieder geval duidelijk dat het iets met mijn moeder is. Een god snap ik ook ergens. Want er zijn namelijk 2 redenen voor. Maar het antwoord is een verbastering van de tweede naam van mijn moeder. Zij heet Petra Laurentia. En ik heb Laurentia gepakt en ik heb daar Lawrence van gemaakt. En de tweede beschrijving is de gelauwerde, dat is wat Lawrence betekent, is de god Apollo. En Apollo is de god van de muziek, de dichtkunst. En dat vond ik zo'n toffe overeenkomst dat ik dacht van ja, dat is vet. Dus het heeft een beetje van allebei. Dus ik ben heel erg benieuwd. Ik denk dat deze 2 vragen misschien wel, of deze 2 antwoorden het meest zijn gegeven. Maar ik denk dat de meeste van mijn fans weten dat het van de tweede naam van mijn moeder komt. 50%. Oké. Tweede naam van je moeder. Dan ben ik toch benieuwd wat een god. 9%. Nou, dat vind ik best voor zo'n lastig verhaal. Want ik vertel dat niet vaak. Most hearts never stay. Ik moet hier zelf heel erg over nadenken. Maar oké. Ik heb ze namelijk allemaal gedeeld met mijn fans. Dus als het goed is, hoop ik dat ze 4 hebben gezegd. 29% maar. Waar zit die andere verborgen tatoeage dan ze denken? Ik heb nergens verborgen tatoeages hoor. Dan ben ik heel erg benieuwd wat ze het zeggen. Want ik heb er maar 4. Maar hoeveel mensen denken dan dat ik er 7 heb? 2%. Oké. 20% denkt dat ik een verborgen tatoeage heb. I find you in flares of city lights. In the corners of streets. Een anker op zijn vinger. Een kever op zijn arm. Het is geen kever. Het is een scarabee. Google. Een mes op zijn bovenarm. Dat klinkt heel eng. Een vogel op zijn arm. Nou nee. Een wolk op zijn hand. Dat klopt. Nou ben ik heel benieuwd wie Splinter Chabot is. Nu wil ik eerst kijken wie dat... Mag ik kijken wie dat is? Oh, ja, maar hij... Ja, oké, ja. Ik denk dat heel veel mensen sowieso weten. Het zijn er 2 die ze denk ik het beste weten. Of 3, sorry. Dat is deze. Een anker op zijn vinger. Die heb ik. Een wolk op zijn hand. Die heb ik. En een kever op zijn arm. Oh, ik heb er 5! Ik heb er 5! Dan ben ik heel erg benieuwd wat ze het zeggen, want ik heb er maar 4. Ik heb dit nog! Ik heb dit laten zetten! Oh, sorry. Oh, wat... Ik heb Dare to Dream afgekort op mijn bovenarm. 9%, maar oké. Maar ik denk dus dat een wolk of een anker... Ja, dat is 25%. Een wolk 23%. En een kever 33%. Kijk, ik ken mijn fans. Alleen ik ken mijn eigen tatoeages niet. Ik ga langzaam weg, ja? Doei. We got a lifetime to live. I got my whole heart to give. What can I hold on to? Ha. Nou, het is het allemaal niet. Ik werkte namelijk, mijn allereerste baantje was in de bediening in een wokrestaurant. Ik twijfel, want ik denk dat sommige mensen uit een soort van snelheid zangcoach hebben gezegd, omdat ze dachten, oh ja, maar dat weet ik. Maar mijn allereerste baantje waar ik wel over heb gepraat richting mijn fans, was in een snackbar. 2%? Jongens. Ja, dan is het zangcoach wat ze hebben gedacht, denk ik.
17%. What the f***. De slik? In de haven? Nou, ik ben nooit vakkenvuller geweest. Maar ze denken dat ik vakkenvuller ben geweest. Ik had het altijd gewild. Ik heb gesolliciteerd, maar ik ben niet aangenomen. 32% liegt over het feit dat ik vakkenvuller ben geweest. Jongens. Most hearts never say. Zijn carrière. Billie Eilish. Blauwe M&M's vind ik heel chill. Sushi vind ik heel chill. Dit is echt een... hoe noem je dat? Dit is niet te doen. Ik moet zeggen dat de onderste rij me meer aanspreekt. Ik denk dat ze familie en vrienden hebben ingevuld, sowieso. Ik denk dat ze fans ook hebben ingevuld. Ik heb zoveel blauwe M&M's tijdens optredens gehad. Dat ik voor het blauwe M&M's ga. Ik denk dat ze dat hebben ingevuld. 6% maar! Familie en vrienden dan. 14. Fans? 7 maar. 57% zei optreden. Ik vind optreden te gek. Het is zo lastig om te zeggen waar je het meest gelukkig van wordt. Dat bestaat niet, denk ik. Ik word heel erg gelukkig van al deze dingen. Look at us, we could have it all. So damn right that it should be wrong. Let's not complicate it. Dit is niet te doen. Ik weet... Oké, ik heb 1 favoriet festival, maar dat is echt 1% favorieter dan de rest. En dat is Concert @ Sea. Ik ben opgegroeid wij konden letterlijk op de fiets naar Concert @ Sea als we wilden. En daar heb ik muziek leren kennen op een groot podium, zeg maar. Ik kon daar voor het eerst naar grote podia kijken en denken, wow, dit wil ik ook. En natuurlijk is het Songfestival ook mijn favorieten. Het zijn allemaal... En Pinkpop ook. En Paaspop had ik bijna gestaan, ja. Dit is niet eerlijk om dit te laten zien. Lockdown heeft dit van mij weggenomen, maar met alle goede redenen. Ik denk dat fans weten dat Concert @ Sea voor mij het festival is waar ik echt heel graag op zou willen staan om me nostalgisch en verbonden aan mijn homeplaats. 5%. Pinkpop. 52% zei Pinkpop. Was echt te gek. Hoeveel hebben ze het Songfestival gezegd? 27. Oké. Ja, mijn favoriete festival, dames en heren, Concert @ Sea. Ik hou echt van Concert @ Sea, dus als Concert @ Sea kijkt, boek me. Love, don't hate it. Look at us, we could have it all. Look at us, we could have it all. But if we don't try, then Een teddybeer! Ja, teddybeer. 23%. Een boek. Een microfoon. Een microfoon? Dan gaat iemand heel de tijd door mij heen lopen zingen. Daar heb ik toch helemaal niks aan? Als ik een voorwerp zou zijn. Ik zou de lichtbol zijn. En dan kom ik zo bij de Bridgman Arcade naar beneden. En dan tijdens de repetities doe ik het niet. Maar uiteindelijk doe ik het wel. Ja, de lichtbol. Als laatste ronde ga ik nog 3 vragen kiezen van het volgende bord. En ik ga jullie antwoorden raden. Met welke Nederlandse artiest zou jij een duet willen maken? Ik denk dat mijn fans hebben geantwoord met... Ik ga voor Ilse. Davina. Ik vind Davina wel te gek. Ik vind haar echt te gek. Maar die had ik niet geraden. Oh. Nou, Davina, ik zou het hartstikke leuk vinden om een keertje iets samen te doen. Laten we daar naar kijken. Ik denk niet dat je dit filmpje kijkt, maar maakt niet uit. Wat was je favoriete nummer om live te spelen? Ice Age. Fuck. Together We Run. Shit!
shit. Ik heb alles fout. Ik durf gewoon niks meer te kiezen. Nou ja, wat wilde je vroeger worden? Dolfijnentrainer. Politie? Nou, echt gewoon van in de verste verte niet. Ik ben veel te scheiterig om politieagent te worden. Nee joh. Oké. Lieve fans. Dit is een woord van mij aan jullie. Laten we vooral meer in gesprek gaan met elkaar. Want deze antwoorden kloppen echt niet. En nu heb ik geen punten.